Zoals we zeggen, de paradijs is onder de voeten van onze moeder. Hè. Dus wie zich goed gedraagt met zijn moeder is rijk. Și nu ne duce Tată pe noi în spiță și ne zbăvește pe noi cele rău, căci a ta este împărăția. We zijn namelijk op het kerkhof van Lembeek. Mijn opa ligt hier al 11 jaar begraven. Ja, het is Solina. Kunt je mij zeggen wat voor taarten daar nog zijn? Ah, wel, doe die 2 maar. Ja, dat is goed. Oké, dank u, je bent een schat. Tot ziens. Voilà, taarten voor familie geregeld. Maar die gaan niet luisteren. Langs de kant van mijn mama zijn we niet meer zoveel en dan langs de kant van papa wel. En dat is zo leuk dat we echt een band hebben met elkaar. Doordat ik zo 2 maanden bij jullie dan heb gezeten, omdat ik zo niet goed was en zo mentaal toen, hebben ze mij dan bij jullie gestuurd wat dat wel goed was. Ook doordat we zoveel dingen samen gedaan hebben. Toen leerde ik ook zo terug goede mensen kennen en zo, wat dat wel leuk was. Ja. Dus voor mij persoonlijk heeft dat wel echt veel veranderd. Dat heeft mij terug zelfvertrouwen gegeven en ik heb terug vertrouwen in familie gekregen, want dat was ik ook zo kwijtgeraakt. Veel lachen. Ja, echt altijd zo keiveel lachen. Want ik wist niet meer wat dat lachen was. Ik was altijd aan het wenen en met mijn stommiteiten daar dat ik dan deed. Dus dat was wel eens plezant van terug Solina van vroeger te zijn en ja, nu terug ook. Ik had een leerkracht muziek en die was zo van, maar je bent toch zo wit voor een Romeins persoon, omdat de gypsies hebben een donkerdere huidskleur. Ik heb me slecht gevoeld op die moment, omdat ik was zo van, ik ben hoe ik moet zijn. We hebben het allemaal in ons, die vooroordelen. We zijn altijd onbewust mensen aan het veroordelen. Het meeste dat zijn zo deze dingen dat we zijn arm en dat we zijn gypsies en dat we stelen. Gewoon dat en dat is Roemenië. Ik blijf trots op wie ik ben en van waar ik kom. En ik ga nooit vergeten van waar ik kom. Ik hou om mijn traditionele kleren aan te doen. Ik hou van Roemeense muziek luisteren. Ik hou over mijn land spreken. Ik ben daar ook heel trots op om Roemeens te zijn. Maar ik voel me nog steeds thuis als ik in Brussel ben. Ik ken veel mensen die zo echt terug willen gaan en zo. Ik heb nooit deze gedachte gehad. Ik vind het echt goed hier en ik ben echt blij met wat ik heb hier. Daar was het ook leuk. Maar nu als ik eraan terugdenk, dat was een droom dat ik heb gehad. Ik zie dat niet echt zoals mijn realiteit. E foarte bine. Am fost acum în carantină, un pic. Da. Thuis zijn we als christendom opgevoed. Ik heb een afslag genomen, gaan we zeggen. Ik zit meer met de islam bezig. Ik ben daar fel geïnteresseerd in. Vroeger, toen ik op school zat, had ik een vriend van mij waarmee we veel spraken over religie en dit dat. Toen op een dag ben ik daarmee thuis gegaan en ben ik er een beetje dieper op ingegaan. En sindsdien ben ik er mee bezig, toch. Oh, la frangin. Stop. Merci beaucoup, shukran. Ça va là.
va quoi? Ça va? Ça va bien? Très bien. Tranquille? Ça fait longtemps? Qu'est-ce qu'il devient? On est Quatrième là. fois? Hein? On est là, on est là, on est là. Ça, c'est mon voisin. Il me connaît depuis que je suis petit. Hein. C'est le premier à m'avoir donné manger là-bas et aussi mon tapis de prière. Tu veux essayer d'adorer? Ja, Best wel. après, het heeft wel tijd genomen omdat ik echt zeker wou zijn. Ben ik soms moskees binnengegaan zonder per se nog een moslim te zijn. Vrienden van mij dan zeiden van je moet je geen zorgen maken, die gaan helemaal niets zeggen of het maakt echt niet uit dat je daar komt als christen en zo. En niemand vroeg zich af waarom bid jij niet. Op internet wordt er altijd gecontroleerd als je camera netjes in orde is. Ik weet dat er op een dag, dat was de periode met de aanslagen, dat er een opvoeder van mij in mijn kamer is gekomen. En dat ik denk ik mijn schuif had vergeten dicht te schuiven dan. En dat hij de Koran zag. En toevallig, ja, de chansaar dat ik ben, had ik dat week een gesprek met mijn moeder. Alle kaarten waren op tafel gelegd. Ik mis mijn moeder graag, dus soms is dat, zeg ik een keer tegen mijn moeder van ik ga hier met een goede moslim trouwen. En de trouw gaat niet zijn zo gelijk bij ons in Congo, het gaat heel zijn. En mannen en vrouwen apart en soms lachen we daarover en zeggen ze van als je gaat zien en dit maar dat is altijd met humor. Sarah. Avec plaisir. Avec plaisir, avec plaisir. Ik was in een relatie met een jongen van een ander geloof. Dat is misschien een klein ding, denken we, maar dat is eigenlijk een heel groot ding die ons uit elkaar had gebracht. Bij ons, de vrouw en de man moeten een ziel vormen tegenover God. En omdat hij een ander geloof had en ik een ander geloof, volgens mijn ouders konden wij niet een ziel maken. Ik denk dat er ook misschien in de toekomst dat er misschien conflicten gingen komen door religie. En als ik een christen zou hebben, wel, er zou niet deze conflict zijn. Misschien andere conflicten, maar niet deze. Mijn papa heeft zijn beste vriend. Hij is moslim en de vrouw is katholiek. Ik zeg niet dat dat niet werkt. Ja. Dat En is dat gewoon werkt dat het echt goed. moeilijk is. Dat is waar. Allee, ik heb de reactie gezien van mijn ouders wanneer ik heb Walid gepresenteerd. Dat was ze waren gestrest. Ik zag dat in hun, zo de spanning. Ik zag dat ze waren bereid om nee te zeggen. En ze hebben mij gewoon letterlijk... Nee, Romana, nu is het moment om te stoppen. Nu moet je het stoppen voor het te laat is. Bon, ik heb het niet gedaan, maar... Voilà. We konden ook over religie spreken. En we hebben mooie gesprekken gehad over religie. Maar dan er waren zo die dingen die ons gewoon uit elkaar namen. En plus, wij waren allebei zo... sterk we zaten sterk in onze voeten. En we waren zo van, ja, nee, dat is niet zo. En dan hij was van, jawel, dat is wel zo. En dan we gingen altijd in discussie. Ik denk niet dat het gaat over hoe je jouw geloof beoefent. Ik denk dat het gaat gewoon over het feit dat we te weinig respect hebben voor elkaar. En dat we denken altijd aan onszelf. We zijn te selfish. Zo van, we denken, ja, in wat ik geloof, dat is de beste. Maar die andere persoon ziet dat anders. Ja. Dus we moeten dat respecteren. Dat doet al 6 jaar, dus we hebben samen gegroeid. En we hebben geleerd om elkaar zo religie en cultuur te respecteren. Ja, en we delen dat ook graag met elkaar. Voilà, dat is niet... Ja, zo, ik vind dat... Voilà. Ja, we weten hoe... Ja, niet over de limiet gaan. Voilà. Vroeger werkten mijn ouders veel en heeft mijn oma mij eigenlijk altijd na school opgevangen. En dat is zoals een tweede mama voor mij. Kijk Mimi, we zijn terug bij opa. En ja, hij is mij weer aan het motiveren om door te gaan. Want ja, je weet het, dat ik mij niet zo goed voel vandaag. Mijn vrienden zeggen vaak dat ik zou moeten geloven omdat
Als ik zo soms praat over mijn problemen dat ik heb, of als ik met iets zit, dat ze zo zeggen van ga bidden of ga in God geloven, zodat ik mij beter zou voelen. Maar ik denk persoonlijk, moest ik dat doen, dat mij niks zou helpen. Ines, weet je waar we zijn? Nee, niet echt. Trust the process. Mijn beste vriendin, zij is half Marokkaans, half Belg. Ze is gelovig, maar de raad dat zij mij kan geven is zo meer voor mij. Dus ze geeft mij raad, maar ze weet dat ze bij mij niet moet afkomen met gelovige dingen. Dus zij kan mij echt altijd zo raad geven dat ik eigenlijk wil horen, dat ik moet horen. Billy wil geen kusje. Hier zijn we op de Mussenberg. Ik denk dat we ergens in Lembeek zijn, maar ik weet het niet goed, want ik en mijn beste vriendin zijn niet goed in borden lezen. Maar kijk hoe mooi dat uitzicht is. Hi. Dus, het is 10:50, de 26e, een zondag. En we vertrekken nog 6 dagen naar vakantie. Eigenlijk, ik ga dat meenemen naar Kosovo. Maar ik ga weer nemen, maar ik kan niet alles. Dat moet op een secure place zijn. Dus ik ga alles eruit halen, want het is echt helemaal... My jewelry tree. Hier gaat het moeilijk zijn. Ik moet echt... Oké, deze, dat is de eerste ding dat ik heb gemaakt. Nou, ik ga niet mooi. Nou, nu che di nome polițist. Nu che di nome polițist. Trebuie nici ne dă. Să eu știu în torretul în care ne ștate. E bine, haide pe. Smačerka. En heb je er zin in een hele week alleen met mij? Oh shit. Nee, dat weet wat. Oh, een kleine jongen die eerst ben. Kleine jongen die eerst